Ik had een bedrijf, een schoonmaakbedrijf, 3 klanten, 2000 € omzet per maand. Ik dacht, dit gaat goed. En toen kreeg ik een brief van de Belastingdienst. Ik moest 9000 € betalen. 9000, omdat ik geen BTW had afgedragen, omdat ik niet wist dat het moest. Ik verloor alles. Mijn bedrijf, mijn spaargeld, bijna mijn huis. En weet je wat het ergste was? Het was allemaal te voorkomen als iemand me had verteld hoe het werkt. En daarom maken we deze aflevering, zodat jij niet dezelfde fout maakt. Welkom bij Step by Step. Ik ben Fabienne, financieel adviseur. En vandaag gaan Bram en ik je alles vertellen over het starten van een bedrijf in Nederland. Stap voor stap, met echte cijfers, zonder jargon. Als je dit kanaal nog niet volgt, doe dat nu. Want deze aflevering kan je duizenden euro's besparen of verdienen. Maar eerst, waarom een eigen bedrijf? Waarom niet gewoon in loondienst werken? In Nederland zijn er eind 2025 meer dan 2,4 miljoen bedrijven. Daarvan zijn 1,6 miljoen eenmanszaken. Dat zijn ZZP'ers, zelfstandigen zonder personeel. Dat aantal groeit elk jaar. Mensen starten een eigen bedrijf om verschillende redenen: vrijheid, flexibiliteit, meer verdienen, of omdat ze geen baan kunnen vinden in hun vakgebied en het zelf willen doen. Bij mij was het de laatste reden. Ik kwam naar Nederland en mijn diploma werd niet erkend. Ik kon niet werken als ingenieur. Dus ik dacht, dan begin ik voor mezelf. Schoonmaak. Daar heb je geen diploma voor nodig. Het probleem was, ik wist niets over belastingen, niets over administratie, niets over de regels. En dat kostte me 9000 €. Stap 1. Je moet kiezen. Welke rechtsvorm? Voor de meeste starters is de keuze tussen 2 opties: een eenmanszaak of een BV, een besloten vennootschap. Een eenmanszaak is simpel, goedkoop en snel. Je schrijft je in bij de Kamer van Koophandel, de KVK, en je kunt beginnen. De inschrijving kost eenmalig €82,25. 82 €? Dat is alles. Ja, dat is alles om officieel ondernemer te worden in Nederland. Maar let op, bij een eenmanszaak ben je persoonlijk aansprakelijk. Dat betekent, als je bedrijf schulden maakt, moeten die van jouw privégeld worden betaald. Dat is precies wat mij is overkomen. Mijn bedrijf had schulden. En die kwamen uit mijn eigen portemonnee. Bij een BV is dat anders. Een BV is een apart juridisch persoon. Als de BV schulden heeft, is dat niet automatisch jouw privéprobleem. Maar een BV oprichten is duurder. De notaris kost ongeveer €600, plus de KVK-inschrijving. En je moet jezelf een minimumsalaris betalen. Hoeveel is dat minimumsalaris? In 2026 is het €58.000 per jaar. Dat is veel voor een starter. Daarom kiezen de meeste beginners voor een eenmanszaak. En wanneer is een BV slimmer? Het omslagpunt ligt bij ongeveer €120.000 winst per jaar. Als je meer verdient, betaal je met een BV minder belasting. Maar als starter verdien je dat waarschijnlijk niet meteen. Dus begin met een eenmanszaak en stap later over als het nodig is.
Stap 2. Je schrijft je in bij de KVK. Dat begint online. Je vult je gegevens in, kiest een handelsnaam en maakt een afspraak op een KVK-kantoor. De KVK geeft je gegevens automatisch door aan de Belastingdienst. Die bepaalt of je ondernemer bent voor de BTW. Als je dat bent, krijg je een BTW-nummer. En dat BTW-nummer is belangrijk. Want met dat nummer moet je BTW in rekening brengen aan je klanten. En die BTW moet je elke 3 maanden afdragen aan de Belastingdienst. Dat was mijn fout. Ik bracht BTW in rekening, maar ik dacht dat het geld van mij was. Ik gaf het uit en toen kwam de Belastingdienst langs. 9.000 euro, want dat geld was nooit van mij. Het was altijd van de Belastingdienst. Luisteraars, onthoud dit. BTW is niet jouw geld. Het is doorgeefgeld. Zet het apart op een aparte rekening. Raak het niet aan. Dit is de fout die de meeste starters maken. Nu het goede nieuws. Als ondernemer heb je recht op belastingvoordelen. En die zijn serieus. Nummer 1. De zelfstandige aftrek. In 2025 is dat 2470 euro. Dat bedrag trek je af van je winst voordat je belasting betaalt. Maar let op, je moet minimaal 1225 uur per jaar aan je bedrijf werken. Dat heet het urencriterium. 1225 uur. Dat is ongeveer 25 uur per week. Is dat veel? Niet als je fulltime ondernemer bent. Maar als je parttime werkt naast een baan, kan het lastig zijn om dat te halen. Schrijf je uren goed op. De Belastingdienst kan het controleren. Nummer 2. De startersaftrek. Die is 2123 euro. En die mag je gebruiken in de eerste 5 jaar van je bedrijf, maximaal 3 keer. Wacht even. 2470 plus 2123. Dat is bijna 5000 euro die je mag aftrekken in je eerste jaar. Klopt. En daar komt nog de MKB-winstvrijstelling bij. Die is 12,7% van je winst. Zonder urencriterium. Iedereen krijgt die. Dus als ik 30.000 euro winst maak, hoeveel belasting betaal ik dan? Laten we rekenen. 30.000 euro winst. Min 2470 zelfstandige aftrek. Min 2123 startersaftrek. Dat is 25.407 euro. Daarvan 12,7% MKB-winstvrijstelling eraf. Dan betaal je over ongeveer 22.000 euro belasting. Tegen 35% is dat 7.700 euro. Dus op 30.000 euro winst betaal ik maar 7.700 belasting. Dat is minder dan in loondienst. Ja, en daarom starten veel mensen een eigen bedrijf. De belastingvoordelen zijn groot. Maar alleen als je het goed doet. En nu het deel waar iedereen op wacht. Wat mag je aftrekken als ondernemer? De legale trucs. Alles wat je uitgeeft voor je bedrijf mag je aftrekken van je winst. En minder winst betekent minder belasting. Dat is de basis. Voorbeeld 1. Je laptop. Als je een laptop koopt voor je werk, mag je die aftrekken.
Als de laptop minder dan €450 kost, trek je het hele bedrag af in 1 keer. Kost hij meer? Dan schrijf je hem af over meerdere jaren. Mijn laptop kostte €800. Hoe werkt dat dan? Je gebruikt hem 3 jaar. 800 gedeeld door 3 is €267 per jaar. Dat trek je 3 jaar lang af, maar alleen het zakelijke deel. Als je de laptop ook privé gebruikt, mag je maar een deel aftrekken. Zeg 50% zakelijk, dan trek je €133 per jaar af. Voorbeeld 2. Je telefoon. Zakelijk gebruik, aftrekbaar. Je internetabonnement. Als je thuis werkt, deels aftrekbaar. Je boekhoudprogramma, helemaal aftrekbaar. En wat als ik thuis werk? Mag ik dan een deel van mijn huur aftrekken? Nee, dat is een veelgemaakte fout. Als ZZP'er met een eenmanszaak mag je je huur of hypotheek niet aftrekken als bedrijfskosten. Alleen, als je een aparte werkruimte hebt die niet tot je woning behoort, kun je dat mogelijk doen. Maar voor de meeste thuiswerkers geldt het niet. Goed om te weten, dat dacht ik namelijk wel. Voorbeeld 3. Je auto. Als je een auto hebt die je voor je bedrijf gebruikt, mag je 19 cent per kilometer aftrekken. Of je kiest voor de werkelijke kosten. Maar dan moet je een kilometerregistratie bijhouden. Elke rit, elke kilometer. Dat is veel werk. De meeste ZZP'ers kiezen voor de 19 cent per kilometer. En kleding? Als ik een pak koop voor een zakelijke afspraak? Nee, kleding die je ook privé kunt dragen is niet aftrekbaar. Maar werkkleding met je bedrijfslogo erop? Wel aftrekbaar. Een veiligheidshelm of werkschoenen? Ook aftrekbaar. Dus, laptop ja, pak nee. Werk, schoenen ja, huur nee. Auto per kilometer ja. Dit zijn de dingen die niemand je vertelt. En representatiekosten. Als je een klant meeneemt voor een zakelijke lunch, mag je 80% van de kosten aftrekken. Niet 100%. 80. De andere 20 is privé. Fabienne, er is nog iets belangrijks. De KOR. Wat is dat? De KOR is de kleine ondernemersregeling. Als je per jaar minder dan €20.000 omzet hebt, kun je kiezen voor de KOR. Dan hoef je geen BTW in rekening te brengen aan je klanten en geen BTW-aangifte te doen. Dat klinkt ideaal. Het is ideaal als je klanten particulieren zijn, want die betalen sowieso BTW. Jouw prijs is dan lager omdat er geen BTW bovenop komt. Maar let op, als je de KOR kiest, mag je ook geen BTW terugvragen die je zelf hebt betaald. Dus als je veel investeringen doet, kan de KOR nadelig zijn. Dus als ik een laptop koop en ik zit in de KOR, krijg ik de BTW op die laptop niet terug. Precies. De KOR is handig voor kleine ondernemers met weinig kosten. Maar niet voor iedereen. Laat je adviseren. Ik wil eerlijk zijn over mijn fouten, want daar leer je het meeste van. Fout 1. Ik hield geen administratie bij. Geen facturen, geen bonnetjes, geen urenregistratie. Ik deed alles op papier. En toen de Belastingdienst vroeg: waar zijn je gegevens? Had ik niets. Fout 2. Ik gaf de BTW uit.
€9.000 weg, omdat ik dacht dat het mijn geld was. Fout 3. Ik had geen verzekering. Ik werd ziek. 2 weken. Geen inkomen. Geen ziektewet. Geen WW. Want als ZZP heb je daar geen recht op. Dat is belangrijk. Als ZZP heb je geen recht op ziektewet, WI of WIA. Je moet zelf een arbeidsongeschiktheidsverzekering afsluiten. Die kost ongeveer €100 tot €200 per maand. Veel ZZP'ers slaan dit over, tot ze ziek worden. Fout 4. Ik had maar 3 klanten. En toen verloor ik er 1. 1/3 van mijn omzet weg in 1 week. Regel. Heb nooit meer dan 30% van je omzet bij 1 klant. Spreid je risico. Als je 1 klant verliest, moet je bedrijf overleven. Had ik dat maar geweten. Na de schuld van €9.000 stopte ik. Ik schreef mijn bedrijf uit bij de KVK. Ik ging terug in loondienst in een magazijn, dozen sorteren. En ik dacht, nooit meer ondernemen. Maar na een jaar begon het te kriebelen. Ik had een idee. Een vertaalbureau. Oekraïens naar Nederlands. Want dat is wat ik kan. 2 talen. Maar dit keer deed ik het anders. Ik ging naar een gratis adviesgesprek bij de KVK. Ik kocht een boekhoudprogramma. Ik zette een aparte rekening open voor BTW. En ik schreef elke factuur, elk bonnetje en elk uur op. En dat is het verschil tussen een bedrijf dat faalt en een bedrijf dat slaagt. Niet het idee, de administratie. Mijn vertaalbureau draait nu 2 jaar. Ik heb 6 vaste klanten. Ik maak €3.000 omzet per maand. En ik betaal mijn belasting op tijd. Elke 3 maanden. Braaf. En hij is mijn klant. Dus ik weet dat het klopt. Fabienne, jij bent nu financieel adviseur. Maar jij bent ook ooit begonnen. Vertel. Ja, en het was niet makkelijk. Ik kwam naar Nederland vanuit België. Ik had een diploma-boekhouding, maar ik kende niemand. Geen klanten, geen netwerk, niets. Mijn eerste klant was een Turkse bakker in Rotterdam-Zuid. Hij had een eenmanszaak en deed zijn administratie op de achterkant van een broodbon, letterlijk. Zijn bonnetjes zaten in een plastic zak, alles door elkaar. Ik heb 3 dagen aan zijn boekhouding gewerkt en hij betaalde me €50. €50 voor 3 dagen werk? Ja, maar die €50 waren het begin. Want die bakker vertelde het aan de slager. De slager vertelde het aan de kapper aan de schoonmaker. En na 6 maanden had ik 12 klanten. Allemaal via mond-tot-mond reclame. En dat is de les. Je eerste klant hoeft niet veel te betalen. Je eerste klant moet tevreden zijn. Want een tevreden klant is je beste reclame. De plastic zak met bonnetjes. Daar ken ik verhalen over. Elke boekhouder kent die plastic zak. Het is het eerste wat je ziet als je binnenkomt bij een nieuwe klant. Een zak vol bonnetjes. Geen administratie, geen facturen, alleen chaos. En dan zeg je, oké, we beginnen bij het begin. Ik wil iets vertellen wat ik nog nooit heb verteld. Over mijn eerste factuur bij het vertaalbureau.
Het was een vertaling van een geboorteakte, Oekraïens naar Nederlands, voor een vrouw uit Kharkiv. Ze had de vertaling nodig voor de gemeente. Het kostte me 2 uur. Ik stuurde een factuur van €75. 2 dagen later stond het op mijn rekening, €75. Ik keek ernaar op mijn telefoon en ik huilde, niet van verdriet, van trots. Omdat ik die €75 had verdiend met mijn eigen handen, met mijn eigen kennis, met mijn eigen naam. Na de €9000 schuld, na de dozen in het magazijn, na het gevoel dat ik niets kon, was daar die €75 op mijn rekening. Van mij, voor mij, door mij. Bram, dat is prachtig. En ik belde mijn moeder in Oekraïne. Ik zei: Mama, ik heb mijn eerste factuur gestuurd. En ze betaalde. Mijn moeder begreep niet wat een factuur is, maar ze hoorde het in mijn stem. En ze zei: Ik ben trots op je. €75. Het klinkt als niets, maar het was alles. Fabienne, vertel over je klant Youssef, want zijn verhaal is perfect voor onze luisteraars. Youssef kwam 3 jaar geleden uit Syrië. Hij werkte als schoonmaker via een uitzendbureau. €10 per uur, 40 uur per week, €1600 bruto per maand. Op een dag kwam hij bij mij en zei: Fabienne, ik heb 10 klanten die mij rechtstreeks willen inhuren, zonder uitzendbureau. Kan ik een eigen bedrijf beginnen? We rekenden samen. 10 klanten, gemiddeld 4 uur per klant per week. €15 per uur in plaats van 10, want zonder uitzendbureau mag hij meer vragen. Dat is 600 uur per maand. Nee, wacht, 40 uur per week. €15. Dat is €2400 bruto per maand. €800 meer dan via het uitzendbureau. Ja, maar er komen kosten bij. Zorgverzekering betaal je nu helemaal zelf. Geen werkgever meer die mee betaalt. Arbeidsongeschiktheidsverzekering, boekhoudprogramma, reiskosten, schoonmaakmiddelen. We maakten een plan. Youssef schreef zich in bij de KVK. €82,25. Hij koos voor de KOR, want zijn omzet bleef onder €20.000, dus geen BTW-gedoe. Na een jaar, netto verdiende hij €600 per maand meer dan in loondienst. En hij had de zelfstandige aftrek en startersaftrek. Dus hij betaalde bijna geen belasting. Youssef, de schoonmaker, verdient meer dan Youssef, de uitzendkracht. Omdat hij dezelfde klanten heeft, maar zonder de tussenpersoon. Precies. Maar het werkt alleen als je je administratie goed doet. Youssef stuurt elke maand netjes zijn facturen, bewaart zijn bonnetjes, schrijft zijn uren op. Hij is mijn braafste klant. Braver dan ik? Veel braver dan jij. De vraag die iedereen stelt: hoe vind je klanten? Er zijn 3 manieren. 1. Je netwerk. Vertel iedereen wat je doet. Je buren, je vrienden, de mensen in het taalcafé. Mond-tot-mond reclame is gratis en het werkt het beste. 2. Online platforms. Werkspot, freelance.nl, Indeed. Daar kun je jezelf als ZZP'er aanbieden. Klanten zoeken daar naar diensten. 3. Social media.
Maak een simpele pagina op Facebook of Instagram. Laat zien wat je doet. Deel foto's van je werk. Het hoeft niet perfect te zijn. Het moet echt zijn. Mijn eerste klant bij het vertaalbureau vond me via een Oekraïense Facebookgroep in Nederland. Ik plaatste een bericht. Ik vertaal Oekraïens naar Nederlands. €20 per pagina. Binnen een week had ik 3 aanvragen. Het internet is gratis. Gebruik het. En de boekhouder, heb je die nodig? Niet meteen. Als je net begint en weinig omzet hebt, kun je de boekhouding zelf doen met een programma. Dat kost €15 per maand. Een boekhouder kost €50 tot €100 per maand. Mijn eerste jaar deed ik alles zelf. Mijn tweede jaar nam ik Fabienne. En ze vond meteen €800 aan aftrekposten die ik had gemist. Dat is standaard. De meeste starters vergeten de helft van hun aftrekposten. Reiskosten, telefoniekosten, abonnementen, verzekeringen. Alles wat zakelijk is mag eraf. Maar je moet het weten en opschrijven. Dus de boekhouder kostte me €100 per maand, maar bespaarde me €800 per jaar. Dat is een goede deal. En eerlijk gezegd, de meeste boekhouders verdienen zichzelf terug. Niet omdat ze goedkoop zijn, maar omdat ze dingen weten die jij niet weet. En dan de belastingaangifte. Fabienne, vertel eerlijk, hoe erg is het? Het is niet erg als je het hele jaar netjes hebt bijgehouden. Dan is het een uurtje werk. Maar als je alles in januari moet doen voor het hele vorige jaar, dan is het een nachtmerrie. Mijn eerste aangifte duurde 3 dagen. Ik zat achter mijn laptop met een stapel papieren, 3 kopjes koffie en veel tranen. Mijn dochter vroeg: Papa, huil je? Ik zei: nee, het is de belasting. De belasting laat iedereen huilen. Maar luisteraars, als je het hele jaar netjes je bonnetjes bewaart en je boekhoudprogramma bijhoudt, is de aangifte simpel. Je programma maakt het rapport. Jij kunt het verzenden. Klaar. Klaar, zegt ze, alsof het zo makkelijk is. Het is zo makkelijk als je het goed doet. En de donkere kant. Wat als het niet lukt? Bij een eenmanszaak stop je simpelweg. Je schrijft je uit bij de KVK. Je doet een laatste belastingaangifte. En je bent klaar. Er is geen faillissement bij een eenmanszaak, maar je schulden blijven. Dat is wat mij overkwam. Ik stopte. Maar de €9.000 bleef. Ik heb een betalingsregeling getroffen met de Belastingdienst. €300 per maand. 2,5 jaar lang. En dat was de moeilijkste periode van mijn leven. Werken in het magazijn overdag. €300 per maand naar de Belastingdienst. En elke avond denken: hoe ben ik hier terechtgekomen? Maar ik betaalde het af, elke maand, tot de laatste cent. En de dag dat ik de laatste betaling deed, ging ik naar het strand in Scheveningen. Alleen. En ik stond daar en keek naar de zee. En ik dacht: het is voorbij. Ik kan opnieuw beginnen. En dat deed hij. Beter, slimmer, met een boekhoudprogramma. En met Fabienne. Fabienne, geef onze luisteraars 5 tips. De 5 dingen die je absoluut moet weten.
Tip 1. Gebruik een boekhoudprogramma. Niet Excel, niet papier. Een echt programma. E-boekhouden, Snelstart, Moneymonk. Ze kosten 10 tot 20 euro per maand. En ze besparen je duizenden euro's aan fouten. Tip 2. Zet 30% van elke factuur apart voor belasting. Op een aparte spaarrekening. Raak het niet aan. Dat is geld van de Belastingdienst. Tip 3. Bewaar alle bonnetjes digitaal. Foto maken met je telefoon en opslaan in je boekhoudprogramma. De Belastingdienst kan tot 7 jaar teruggaan. 7 jaar. Heb je geen bewijs? Dan mag je het niet aftrekken. Tip 4. Ga naar het gratis spreekuur bij de KVK of bij je gemeente. Daar zitten adviseurs die je alles uitleggen, gratis. Gebruik dat. Tip 5. Sluit een arbeidsongeschiktheidsverzekering af. Je hebt geen vanging als ZZP'er. Als je ziek wordt zonder verzekering, heb je 0 inkomen. 0. En tip 6. Van mij, als je een fout maakt en daar ga je, ga dan meteen naar de Belastingdienst. Bel ze. Leg het uit. Ze kunnen een betalingsregeling treffen, maar alleen als je eerlijk bent. Als je je verstopt, wordt het erger. We hebben vragen gekregen. Ahmed uit Rotterdam. Kan ik een bedrijf starten als ik een verblijfsvergunning heb? Ja, als je een verblijfsvergunning hebt die werken toestaat, mag je ook een eenmanszaak starten. Maar check altijd eerst bij de IND of je vergunning dat toestaat. En Oekraïners met tijdelijke bescherming mogen ook ondernemen. Maria uit Brussel. Ik heb een bedrijf in België. Kan ik ook in Nederland werken? Ja, als je in de EU woont en een BTW-nummer hebt, kun je diensten leveren aan Nederlandse klanten. Maar de regels zijn ingewikkeld. Laat je adviseren door een accountant die beide landen kent. Casia uit Den Haag. Ik werk in loondienst en wil parttime een bedrijf beginnen. Mag dat? Ja, veel mensen beginnen part-time. Maar let op, je moet je werkgever informeren. Check je arbeidscontract. Sommige contracten verbieden nevenwerkzaamheden. En voor de zelfstandige aftrek moet je 1225 uur per jaar aan je bedrijf werken. Als je fulltime in loondienst werkt, is dat lastig. Nog een verhaal. Maria uit Polen. Wat gebeurde er met haar? Maria kwam bij mij met een droom. Ze wilde een schoonmaakbedrijf beginnen. Groot. Met personeel. Ze wilde meteen een BV oprichten. Want dat klinkt professioneel. Ik zei, Maria, hoeveel klanten heb je nu? Ze zei, 0. Hoeveel geld heb je? Ze zei, 1000 euro. Ik zei, begin met een eenmanszaak. 82 euro, niet 600 voor een BV. Ze was teleurgesteld. Ze wilde groot denken. Maar ik zei, groot denken is goed. Groot beginnen is dom. Begin klein. Bewijs dat het werkt. En als je 120.000 euro winst maakt, praten we over een BV. En wat deed ze? Ze luisterde. Ze begon met een eenmanszaak. Ze hing briefjes op in de supermarkt. Ze plaatste een advertentie op Werkspot. Na 3 maanden had ze 8 klanten. Na een jaar 15. Ze nam een medewerker aan. En nu, na 2 jaar, overweegt ze de BV. Omdat haar winst groeit. Van een briefje in de supermarkt naar een bedrijf met personeel. In 2 jaar. Dat is Nederland
Het kan hier. Maar Maria deed iets slims. Ze vroeg elke klant om een Google-recensie. Na 6 maanden had ze 30 recensies met 5 sterren. Nieuwe klanten vonden haar via Google. Gratis marketing. Google-recensies. Dat kost niets en het werkt als een magneet. Dat is een tip die goud waard is. Fabienne, heel praktisch. Ik ben nieuw. Ik heb mijn eerste klant. Wat moet er op mijn factuur staan? Een factuur moet minimaal 6 dingen bevatten. 1. Jouw naam en adres. 2. Je KVK-nummer en BTW-nummer. 3. De naam en het adres van je klant. 4. Een factuurnummer. Dat moet uniek zijn. 5. De datum. 6. Wat je hebt geleverd en hoeveel het kost. En als je BTW in rekening brengt, het BTW-bedrag apart vermelden. Dus bijvoorbeeld vertaling geboorteakte, €75 exclusief BTW, BTW 21%, €15,75, totaal €90,75. En die €15,75 is niet van mij. Precies. Die 15,75 gaat naar de Belastingdienst. Jij houdt 75 over. Zet die BTW apart. Hoe vaak hoor je dit vandaag? Zet de BTW apart. Tot je het doet. Fabienne, je helpt andere ondernemers, maar wie hielp jou? Mijn vader. Hij had een klein winkeltje in België, groente en fruit. Hij werkte 7 dagen per week. Van 6 uur 's ochtends tot 8 uur 's avonds, 30 jaar lang. En elke zondag deed hij de administratie aan de keukentafel, met een rekenmachine en een schrift. Ik zat naast hem als kind en hij liet me de bonnetjes sorteren. Ik was 8 en ik sorteerde bonnetjes. Hij zei altijd: Fabienne, de cijfers liegen nooit. Mensen liegen, de overheid liegt, de bank liegt. Maar de cijfers in je boek liegen nooit. Als je de cijfers goed bijhoudt, weet je altijd waar je staat. De cijfers liegen nooit. Dat is mooi. Mijn vader is 2 jaar geleden overleden en op zijn bureau vond ik 30 schriften, 30 jaar administratie, in zijn handschrift, elk bonnetje, elke factuur, elk bedrag. Ik bewaar die schriften. Ze zijn meer waard dan geld, want ze vertellen het verhaal van een man die elke dag werkte zodat zijn dochter kon studeren. En nu help ik andere ondernemers, omdat hij mij leerde dat cijfers liegen nooit. Fabienne, nu huil ik. Ik ook, elke keer als ik erover praat. 3 fouten die bijna elke starter maakt. Fabienne, ga. Fout 1. Te laag prijzen. Je bent bang dat klanten je te duur vinden, dus je vraagt €10 per uur. Maar na belasting, verzekeringen en kosten hou je €5 over. Dat is minder dan minimumloon. Reken altijd terug. Je wilt €2000 netto per maand? Dan moet je minstens €35 per uur vragen. Niet 10, niet 15, 35, minimaal. Toen ik dat voor het eerst hoorde, schrok ik. €35 per uur. Wie betaalt dat? Maar Fabienne had gelijk. Na belasting en kosten hou je de helft over. Fout 2. Geen aparte zakelijke rekening. Je gooit alles op je privérekening.
En na 3 maanden weet je niet meer wat zakelijk is en wat privé. Open een zakelijke rekening. Kost 5 tot 10 euro per maand. Bespaart uren aan zoeken. Fout 3. Geen contracten. Je spreekt alles mondeling af met je klant. En als er een probleem is, heb je geen bewijs. Maak altijd iets schriftelijk. Een simpele e-mail met de afspraken is al genoeg. Ik had geen contract met mijn eerste klant bij het schoonmaakbedrijf. Hij betaalde me niet. 1200 euro weg, omdat ik niets op papier had. Altijd schriftelijk. Altijd. En nu het taalgedeelte. Woorden die je moet kennen als ondernemer in Nederland. KVK, Kamer van Koophandel. Daar schrijf je je bedrijf in. BTW, belasting over de toegevoegde waarde. 21%. Inkomstenbelasting, belasting over je winst. Zelfstandigenaftrek, belastingvoordeel als je genoeg uren werkt. Urencriterium, minimaal 1225 uur per jaar. ZZPR, zelfstandige zonder personeel. Factuur, de rekening voor je klant. Aangifte, het formulier voor de belasting. Boekhouding, het bijhouden van inkomsten en uitgaven. Omzet, het totale bedrag dat je verdient. Winst, omzet min kosten. En mijn favoriet, de Belastingdienst. Dat is de organisatie die je geld wil. En die krijgt het ook. Altijd. Samenvatting. Wat moet je onthouden? 1. Kies een rechtsvorm. Voor de meeste starters is een eenmanszaak het beste. Kost 82,25 euro bij de KVK. 2. Zet BTW apart. Het is niet jouw geld. 3. Gebruik de belastingvoordelen. Zelfstandige aftrek 24, 170 euro. Startersaftrek 21, 123 euro. MKB-winstvrijstelling 12,7%. 4. Houd je administratie bij. Bonnetjes bewaren. Uren opschrijven. Boekhoudprogramma gebruiken. 5. Verzeker jezelf. Geen ziektewet, geen WW, geen WIA als ZZP'er. Regel het zelf. 6. Vraag hulp. KVK spreekuur is gratis. Belastingtelefoon is gratis. Gebruik het. Fabienne, laatste vraag. Als je één ding kon zeggen tegen iedereen die nu luistert en twijfelt. Dat de plastic zak met bonnetjes oké is. Iedereen begint daar. Mijn vader begon met een rekenmachine en een schrift. Youssef begon met een emmer en een dweil. Maria begon met een briefje in de supermarkt. Het begin is altijd rommelig. Dat is normaal. En voor iedereen die denkt, ik kan dit niet. Ik ben maar een migrant. Ik spreek niet perfect Nederlands. Wie gaat mij inhuren? Ik begon met een schoonmaakbedrijf en verloor 9000 euro. Ik sorteerde dozen in een magazijn. Ik betaalde 2,5 jaar lang schulden af. En nu heb ik een vertaalbureau met 6 klanten en 3000 euro omzet per maand. Niet omdat ik slim ben, maar omdat ik de tweede keer beter was voorbereid. Kennis is het verschil. En die kennis heb je nu, want je hebt deze aflevering geluisterd. En onthoud, de cijfers liegen nooit. Houd ze bij en je weet altijd waar je staat.
Dit was Step by Step. De aflevering die je duizenden euro's kan besparen. Abonneer je. Deel dit met iedereen die erover denkt een bedrijf te starten. Schrijf je vragen in de reacties. En begin. Vandaag. Niet morgen. Vandaag. Doei! Doei!